Duitser Pien, 8 punten. Leentje nummer 10. Totermik nog eine, 9 punten. Leentje nummer 3, Zongerweg, 10 punten. Leentje nummer 4, 1 punt voor Kalver, 11 punten. Ich hab mich den ganzen Weg frei gepackt, en de Ijskast steht voll. Ich hab mein Pinpass leeg getappt, dus mijn platvink steht nun voll. De kanarie naar asiel gebracht, en de knie kreeg extra vol. Die zelf in mijn boven gelacht, want het ging niet tussendoor. Ik ben nog boven, nog achteren, schelen laten wat de morgen is gekomen. Ik zoek het vast gelopen, geen vergazen tot mezelf, vast gelopen is de laas. Ik ben nog boven, nog achteren, van het hele en de ogen van vandaag. Dan waar de morgen zit we dan wel weer, we leven nu van dag toe dag. Ik heb al een stukje de wereld gedanst, al was ik ganz alleen. Nu ben ik dus op de nachtwest gestaan, aan een slot school doorheen. Die is very goed, daar hoef ik niets aan te doen. Ik zit er toen weer achterom, dus al die oude kunnen. Ik ben gebloten, nog naar komen, schelen waar ze van de morgen is gevonden. Ik zit op vastgelopen, geen vergazen, geen mezelf, vastgelopen is de baas. Wat doen maar kunnen, we hebben hier en de ogen van vandaag. Maar waar de morgen zit ons dan bij dit, we hebben nu vandaag toe daar. Ik ben gebroken, wat doen maar kunnen, schelen waar wat de morgen is gekomen. Ik zit er vastgelopen, geen vergazen, geen mezelf, vast verloren is de baas. Ik ben gebroken, wat doen maar kunnen, van leven nu en de route van vandaag. En waar het morgen kunt, zien we dan wel weer, we hebben nu vandaag toe daar. En waar het morgen kunt, zien we dan wel weer, we hebben nu vandaag. De schrijver van de uur 2009, Hans Brief nog even hier aangestaan, kom even naar deze kant. Dit is het supernummer, de was nummer 1 van Gazen. De opgetrokken op zin, ik feliciteer dit nog met. Maar de commissie van de Neetjesavond wilde ik ook even feliciteren. Ik verzoek de dames om boven te komen, zodat ze alles wat ze nodig hebben ook kunnen overhandigen. Van harte gefeliciteerd. De was voor de eerste keer gekust. De Chris een prachtig aandenken aan deze avond. De Chris nog bloemen op beide kansen met toeschouwen. Ook al hebben ze gevast het Zuid-Schoonhoed. En dan zal ik je willen vragen, laat het aandenken even aan het publiek staan. En dus ook eigenlijk, kom er hier, die bloemen was. Ja, het wordt hier het liefste. Dames en heren, aandenken. De winnaar 2009, de slager van de uur, Hans Leijendekkers. Proficiat nogmaals, alsjeblieft. En we vragen, denk ik, een stukje muziek. Hans, laat ik fêteren. Doe Chris allemaal aangeboden. Doe had eindelijk nummer 1. Dat met gedaan. 2 geweest, 3 geweest, ik weet het niet. Toch volgehaaien. En uiteindelijk professioneel
weer dit gedaan en gewonnen. Nogmaals gefeliciteerd en een applaus. Hans Steendekker. Dank u wel. Dank u.